Kleine deuken in je wagen halen ze er bij Limburgs carrosseriebedrijf Van Osch voortaan zelf uit. Het is een kunst. Mijn specialiteit bij Van Osch is deukjes uithalen zonder spuiten, zonder lakschade eigenlijk, hagelschades of kleine parkingbloedjes verwijderen. Met een ijzer lichtjes tegen de onderkant van het bloed duwen en eigenlijk de plaat masseren totdat het terug vlak in zijn originele punt staat. Dit is een uitdeukijzer en dat wordt gebruikt eigenlijk voor aan de onderkant van de deuk te duwen. En zo kun je kleine hagelschades herstellen of kleine deukjes in de wagen. Het is een speciale manier van doen, een speciale techniek die je gebruikt met het uitdeuken. Je moet een lamp hebben natuurlijk, ook voor het goede zicht te hebben. Maar het is mooi, het is fijn en het is zuiver werk. Op sommige plaatsen van de wagen kun je niet aan en daar worden eigenlijk deze stopjes gebruikt met warme lijm op. Die plekken we dan op de deuk en dan kunnen we met dit gewicht, die wordt daarin gehaakt, de deuk eruit trekken. Wij zijn zeer tevreden over de cursus van Sintra. Vroeger werden die herstellingen extern gedaan. Dit kunnen we nu volledig intern doen. Daarom hebben we ook besloten om nu een tweede werkman van ons die cursus te laten volgen. En zodanig hebben we geen externe firma's meer nodig, kunnen we een betere service leveren en ook een betere kwaliteit van de herstelling.